Zo. Een goede avond, beste kijkers. Welkom vanuit het meest uitgestorven dorpje van West-Brabant. Oudemolen, oftewel Kleiknoestenstad. Oudemolen leeft zeer beperkt en afzonderlijk. Als drie huishoudens tegelijk de wc doortrekken, dan zit de rest van Oudemolen 3 weken zonder water. Oudemolen is zo klein dat het niet eens een... Hier verstrooien, Sinterklaas. Zo klein dat het niet eens een gehucht is, maar een gerucht. En het gerucht gaat dat er hier vroeger alleen maar een weg vandaan ging en geen weg ernaartoe. Vandaar dat Oudemolen dus maar 200 inwoners stelt, de koeien meegerekend. Prins Knoest is al sinds mensenheugenis prins van Kleiknoestenstad. In de tijd dat hij eraan begon, was er nog niet eens oud papier. In 1967 trok hij voor het eerst een prinsenkeep aan en is daarmee de oudzittende prins van Brabant. Ondervindt carnaval vierend zuiden al heel veel last van de vroege carnaval. Hier ligt de druk zo niet nog hoger. In de Oudemolen viert men namelijk een week eerder carnaval omdat er tijdens carnaval geen hond naar Oudemolen komt. Op zaterdag voor carnaval trekt hij dus al de optocht over de dijk heen en weer. Nou ja, optocht, het is eigenlijk meer een soort oponthoud. 2 wagens, een paar loopgroepen en een blaaskapel. En aan het einde van de dijk daar worden de deelnemers afgewisseld door de kijkers, zodat iedereen in Oudemolen de optocht te zien krijgt. Prins Knoest is al zo lang prins dat hij een vroege carnaval al vaker heeft meegemaakt. In 1970 viel de carnaval zelfs zo vroeg dat hij nog niet eens kon beschikken over zijn volledige raad van 4. Omdat de helft nog op bouwvakvakantie was. Maar dit jaar overtreft toch wel alles. De late carnaval van vorig jaar en de vroege van dit jaar zijn er de reden van dat de keep pas net terug is van de stomerij. Ja, hij is ook nog zeiknat ook, dus we moeten hem ophangen denk ik. En nog zeiknat ook, maar daar weet raad wel Henk mee. Want gelukkig heeft mijn Oudemolen wel een hele grote droogmolen. Bereid te roeien, bereid te zeilen, bereid om vis te vangen in de grote zee. Uiteraard krijgt u van mij zoals vanouds weer de carnavalsweerspreuk. Komt neerslag in constante vorm voor, dan regent het ook tussen de buien door. Ja, want hij kan. Hij kan. Hop.